We moeten lering trekken uit dat wat zich nu voordoet in voornamelijk het binnenland. We moeten ervoor gaan zorgen dat kostgronden niet meer dicht bij de rivier worden aangelegd. Woorden van minister Prahlad Soedin van Landbouw, Veeteelt en Visserij over de landbouwgebieden die volledig zijn vernietigd vanwege wateroverlast. Ja, ik vind het bestand jammer. En ja, heel vreemd dat plotseling in het binnenland veel harder regent dan hier in de kustvlakte. Dat het meestal andersom was. En het is een fenomeen van ja, klimaatverandering waar we helaas niet veel aan kunnen doen. Nu moeten wij lessen daaruit gaan leren. Die kostgronden niet te dicht bij de rivier, maar verder, hogerop. Het zijn zaken die we, waar we serieus naar moeten kijken. Maar ook de mensen adviseren van, maar je ziet wat ze hebben gebouwd. Water tot dakhoogte zelfs. Dus als ze toevallig een krop daar hebben, dat onder water is gelopen. Dus we moeten nu inderdaad lessen eruit gaan leren. En in onze landbouw daar verder aanpassen aan de omstandigheden. Soedin legt uit dat het tijd wordt dat de regering met het traditioneel gezag om de tafel gaat om na te gaan in hoeverre de moderne technologie kan worden toegepast in hun landbouwstructuur. Het ministerie is reeds een tijdje bezig om andere methodes te bedenken voor de mensen in het binnenland. Maar dat generatie, ze hebben kort moest op naar dat niet bestaan worden. Dus een nieuwe generatie voor nodig, de maïsische machine. Dus een eerste machine, graafmachine, die zijn Gokba, naar boven Suriname gebied. Ze hebben de Sula, moeilijk te zien, maar aan toen ze bieden, maar van Gokba. En ik kies een reportage, ik kies een foto van een film, van de mijn ontbos. We hebben geleden meer openbare inschrijving voor bij het VV-machine, voor zijn binnenland. En hoe ben je bij de Suma? Voedselzekerheid voor de Suma moet worden gegarandeerd. En vooral, dat zou je ook constateren, misschien even naar Poepran Ahegron Alesi. En dat is belangrijk, want als je Alesi, dan ga je even Alesi, ik kan kwik. En dat zie je dan voor hoe dan je dan je kan garanderen aan eiwitvoorziening. Minister Soedin geeft aan dat er een plan beschikbaar is om zaken voor de voedselzekerheid in de districten en binnenland te verbeteren.